Hij is een van de jongste ministers in het kabinet Simons-Rusland, afkomstig uit de school van het jeugdparlement en later zelfs ondervoorzitter van het echte parlement, de Nationale Assemblée. Vandaag zit hij bij ons als de minister van Buitenlandse Zaken en Internationale Samenwerking. Ik heb het over Melvin Bouva. Hoe ervaart hij zijn nieuwe rol als minister en hoe ziet hij de toekomst van Suriname met name in een steeds complexere wereld? Dit is Supreme Exclusive. Minister Bouva, welkom in Supreme Exclusive. Fijn dat u er wilde zijn. We weten, er is een druk schema. Ja. Je komt net terug van een grote missie. Het is allemaal heel druk. Zeker Buitenlandse Zaken, het departement waar u leiding aan geeft. Met de deur in huis. U bent nu ongeveer 2 maanden minister, ruim gesproken. Hoe beleeft u dat ambt persoonlijk als jong politicus, gezinsman, ondernemer en nu dus als de hoogste diplomaat op het ministerie? Nou, de uitdaging is natuurlijk groot. Ik moet zeggen, I try to find my way en het lukt enigszins, omdat wanneer je een zekere job op je hebt genomen, noem het een uitdaging. Zoals ik ben, dan ga ik er gewoon echt voor. Dan zet ik me in. En dan probeer ik ook dat resultaat neer te zetten wat ik voor mezelf wil en ik denk ook nodig is. Dus dat blijft zo, ook in de thuissituatie. Mijn rol als man en vader, die gaat gewoon door. De verwachtingen zijn natuurlijk enigszins geweest, omdat ze aangepast zijn aan de realiteit. Maar wat gedaan moet worden, moet gewoon gedaan worden. Ja, toch nog tijd gevonden om even de kinderen naar school te brengen. De eerste schooldag zag ik volgens mij op een foto. Ja, niet alleen de eerste. ik maak er werk van om het, als het kan, elke dag te doen. Maar ik vind de eerste schooldag wel altijd leuk, omdat ik mijn eerste schooldag zelf leuk vond. Ja. En qua onderneming, ook dat gaat door. En daar moet je werken met een team van mensen die de zaak overnemen. Ik heb 2 mensen die dat doen en ik mag niet ontevreden zijn. U heeft de tijd genomen, ik heb u gevolgd bij uw aantreden op het ministerie om het personeel ruim toe te spreken. Maar u komt ergens vandaan als oud jeugdparlementariër, in het eerste jeugdparlement dat we hebben gehad. U bent doorgegroeid tot parlementariër, zelfs DNA-ondervoorzitter geweest. Hoe voelt deze journey tot nu toe voor u? Als een logisch vervolg of toch als een verrassing? Want stel je voor, je wordt op een dag gebeld richting vorming van de regering van wil jij buitenlandse zaken op je nemen? Ja, nou ik zie het als een traject dat is uitgezet. In de eerste plaats zeg ik altijd, als de Almachtige iets voor je heeft uitgezet en zijn pad heeft gemaakt voor jou, dan is dat het pad dat je gaat bewandelen. Sommige mensen weten, ik wilde afhankelijk advocaat worden. Omdat ik al van jongs af altijd meer ben op was aan om van mensen te praten of voor een neefje of een vriend op te komen. En ik was wel altijd zo'n beetje een prater. Dus dat werd me zo'n beetje ingesproken. En ik keek ook naar die series en ik ging ook die kant op. Daarom heb ik ook rechten gestudeerd. En op het moment kwam natuurlijk de verkiezing van het jeugdparlement. Ik doe mee. Steek waarschijnlijk uit in de groep, wordt gekozen als voorzitter van het eerste jeugdparlement. Ik word jeugdambassadeur binnen de CARICOM. Ik word jeugdambassadeur VN. En dan komt er op een bepaald moment wel iets anders jouw richting op. Totdat ik werd ontdekt door dus de partij, de voorzitter van de NDP toen, Bouterse, die me heeft laten roepen en zei, ik zie wat ik wil jou graag inzetten. En daarvoor ben ik gegaan. En dat is dus verder gegroeid. Na mijn eerste periode denk ik dat ik mijn best heb gedaan. En toen mocht ik samen met mevrouw Simons leiding geven aan DNA. Wat ik ook heb gedaan. En zo ging dat ook
Internationaal, binnen de IPU was ik overigens een van de bestuursleden, ook een van de jongsten. Ik was president gekozen en voor de regio en voor Suriname voor de first time binnen dat orgaan als president en ook binnen het bestuur. En daar begon ook die internationale carrière en loopbaan verder vorm te krijgen. En mijn periode van de DNA afgerond en toen kwam dit. En ik zag het als een uitdaging en ik heb gezegd, ja, ik ga ervoor. Ziet u zichzelf als een vernieuwer? Dat zal natuurlijk moeten blijken. Ik zal niet de persoon zijn die zegt ja, maar ik streef wel altijd naar verbetering, vernieuwing en verandering van zaken. Dat streef ik gewoon zonder meer naar. Dat is part of my genetic. En ik denk dat enigszins dat is gelukt tot nu toe. Ondanks allerlei dingen die op me afkwamen ook toen, ook als student. Heel veel uitdagingen gehad. Afgestudeerd. Ik heb zelf een tweede studie gedaan. En daarom leer ik ook studenten en mensen die in een zeker carrièrepad zijn. Laat je niet afleiden. Doe wat je denkt dat goed is. En ga ervoor. Verander wat je kan. Vernieuw wat je kan. Verbeter wat je kan. En uiteindelijk kom je wel daar waar je wil zijn. Dus dat is wat ik heb gedaan. En ik ga je niet zeggen, dat is wat ik ook nu ga doen. En in deze rol ook tot nu toe heb proberen te bewijzen van wat ik heb neergezet de afgelopen 2 maanden. Dus impact proberen te maken. Zonder meer. Okay, goed, minister. We gaan zeker terug op met name uw persoonlijke leidraad als minister. U heeft een slogan gebruikt, maar we komen daar straks op terug. We willen toch meteen inzoomen op het buitenlands beleid en de visie van u persoonlijk, maar zeker de regering, die net is aangetreden en waarvan we net de jaarrede hebben gehoord van de president. Als u het zelf mag verwoorden, wat is de kern van het buitenlands beleid van het kabinet Simons Rusland? Nou, de kern van het beleid zal erop neerkomen dat we zeg maar de footprint van Suriname binnen het buitenlands beleid verder vergroten, de bilaterale relaties versterken. Zeker met een nadruk op de landen waar we echt goed mee behoren te zijn. En dat zijn de landen waar je mee begint. Je buurlanden, grens- en buurlanden. Ik vergeleek het tijdens mijn toespraak toen dat je natuurlijk zoveel vrienden kan hebben, maar je buren zijn wel de eerste personen met wie je goed moet zijn. Dus daar beginnen we mee. Vandaar ook het eerste bezoek van de Guyanese president. Komen we zeker op, ja? In navolging van mijn eerste bezoek als vertegenwoordiger uit Suriname naar Guyana. En het tegenbezoek daarbij, bezoek van de president met onze president hier in Suriname. Was ook onze eerste president haar eerste, zeg maar, formeel werkbezoek met een collega, dus een staatshoofd. En dan hebben we dan de broader region, waar we dus kijken naar onze positie binnen het Caribisch gebied en de CARICOM. En dan hebben we de landen van herkomst, waar we dus kijken naar de landen, de naam zegt het al, waar we vanwege die historische band een zekere relatie mee hebben. India, China, het Afrikaans continent, maar in deze hebben we een vestiging in Ghana en Indonesië, maar zeker ook Nederland. Waar we dus vanuit die historische band en die historische relatie kijken naar de versteviging, verdieping van de bilaterale relatie. En de bilaterale relatie is politiek, is sociaal, is economisch vooral. Met de nadruk op economisch. U zei ook de persoonlijke leidraad van de minister. Dus van mij is er één om vooral de economische relatie, om daar de maximale investering voor te doen om het maximale uit te halen. So-called economische diplomatie. Waar ik dus op bepaalde hele specifieke posten ook ervoor wil zorgen dat we met die structuur, met die organisatie, met die inzet meer
economisch voordeel halen. We staan in een behoorlijke transitie als land, waarbij we, en dat past ook bij de vraag, internationaal op basis van 3 zaken profileren. Eén, Suriname is een zelfstandig, soeverein land die zal kiezen voor haar belang, het nationaal belang, binnen het buitenlands beleid, een gerespecteerd land. Die staat voor waardigheid, die staat voor waarderen, respecteren van human rights en die zeker staat voor vrede. Zeker vrede ook in onze zone waar we zijn, de peace of zone zoals we dat noemen, maar ook vrede in de wereld. En alles wat we dan kunnen doen om daarin bijdrage te leveren, dat zullen we doen. Dus daar zal Suriname voor staan. Maar daarnaast hebben wij zeker onze klimaatagenda, waar we als groenste land van deze aardbol natuurlijk ook dat zullen presenteren aan de wereld als most forested country. Nu heb je in New York gevolgen gezien, nu heb je ook de president gehoord en de eerste stappen daarin gezien. En natuurlijk het land met een behoorlijke potentie, straks in de transitie oil en gas, met onze efforts en inspanning om te gaan naar de diversificatie, met name in de agrarische productie, met name in de toerisme sector en de overige potentiële sectoren. Dus zie dat als een belangrijke approach van Suriname voor de komende tijd naar het buitenland toe. Zie dat als belangrijk onderdeel van ons buitenlands beleid. Laten we toch eventjes inzoomen op die economische diplomatie die u heeft genoemd. Zou dat niet eigenlijk tot de kerntaken moeten behoren van bijvoorbeeld de ambassades om meer economisch voordeel te halen? Want wat bedoelt u precies met, gaat bijvoorbeeld Suriname zich meer richten op specifieke landen om mee samenwerkingen mee aan te gaan, om investeringen aan te trekken? Ja. Hoe gaat dat zich vertalen? Zou het via de ambassades moeten gebeuren? Ja. Zeker, je moet niet uit het oog verliezen. Eigenlijk moet ik het ook benadrukken als verantwoordelijke voor het departement, dat in het portfolio ook zit international business en cooperation, dus samenwerking, internationale samenwerking. De eerste poot buitenlandse zaken, die heeft puur te maken met de politiek-diplomatische tak van het werk en van het ministerie. International business heeft, zoals het ook aangeeft, te maken met het beleid om te komen tot foreign direct investment, om te komen tot economische samenwerking met landen, om te komen tot inderdaad het openen van markten naar buiten en andersom, het aantrekken van investeringen. Daarvoor hebben we dus los van het directoraat International Business ook nog het instituut specifiek daarvoor, de Suriname Investment and Trade Agency, SITA, die daarvoor is ingesteld. En dan hebben we international cooperation die zich vooral richt op in feite een uitvoering van het buitenlands beleid, waar het dus komt tot feitelijke samenwerking met landen, feitelijke uitvoering van overeenkomsten die niet politiek en diplomatiek zijn, maar meer sociaal-cultureel, en de internationale organisaties, de VN, de EU, en zo kun je dus dat rijtje doorlopen. Dat zijn de 3 belangrijke takken vanuit het ministerie. En daar komt nu ook dat aspect van economische diplomatie, waar ik heb gezegd vanaf het begin. En vaak in mijn communicatie probeer ik, hoewel het wel is buitenlandse zaken, dus je zal denken, met de hoogst mogelijke woorden en zo mooi mogelijk diplomatische formuleringen je boodschap te brengen. Maar ik probeer het daar tegenover gewoon heel duidelijk en plat te zijn. Ik zeg van luister, ik vind wel als minister heel leuk en belangrijk om ambassadeurs te ontmoeten, zoals ik gepland heb om daar straks 1 van te doen. Op de foto te staan, een handje te schudden en een glimlach te geven, dat kan ik heel goed. Maar mijn deel van het werk strekt verder. Ik wil gewoon hele concrete, tastbare zaken uit dat moment van de foto. En ik wil
heel gericht in bepaalde landen ons buitenlands beleid en onze structuur, want daar gaat het om. Je moet een structuur hebben die dat moet kunnen bewerkstelligen. Dus er worden ook specifieke landen getarget eigenlijk. Ja, tot nu toe 6. Het waren 5 en als we met de president kwam er dus 1 bij, waar we dus echt heel specifiek de organisatie en de structuur gaan inzetten om meer uit de economische Welke zijn die relatie te landen, halen. als ik dat vraag? Als ik hem even uit het hoofd en niet uitgesloten, Guyana. Ja, eigenlijk kan dat ook natuurlijk niet anders. Nederland, Amerika, Afrika. We zitten nu in Ghana, maar we kijken ook naar een uitbreiding van de vestigingen al daar. En natuurlijk hebben we dan China en India. Dus dan noem ik het inderdaad 7. Er waren 6 en met de inzet van de president of de afstemming kwam er dus eentje bij. Dus we zitten op 7, waar we dus nu alvast mee gaan beginnen. Omdat het natuurlijk ook wat gaat kosten. We hebben natuurlijk ook op onze afdelingen in het buitenland, zeg maar, personen die zich hebben gepositioneerd of die ook zijn gepositioneerd als personen die enigszins wat contacten moeten onderhouden met personen, met bedrijfsleven, organisaties, met andere financiële instituten daar. En zo kun je ook een paar landen van noemen. Mogelijk blijven die, maar waar de focus en nadruk op gaat zijn de landen waar ik heb genoemd. En als voorbeeld zelf, Guyana heeft een Guyana Suriname Chamber of Commerce, wat ik een goed model vind, waarvan ik zeg dat wordt onderdeel van de structuur. Dat zich natuurlijk ook in een zekere structuur zal alignen met de Suriname Investment and Trade Agency en de CITA ook weer verder met de zaken die er moeten gebeuren. Het is not easy, want tot nu toe als ik al met ambassadeurs praat, ga ik u zeggen, a lot of them, they're not complaining, maar ze vragen behoorlijk veel aandacht voor de business environment in Suriname. Dat is heel uitdagend. Mensen kijken naar Suriname, willen komen, maar dat is wat nog afhoudt. We zitten op de Ease of Doing Business lijst in de range van 160. Op een lijst van de 180 landen. Dat is very low. Ja, dus we moeten daar wat aan doen. Ja, absoluut wat werk daar. En daar is mijn collega EZ ongetwijfeld mee bezig. Maar we zullen het vanuit een gezamenlijke regeringseffort en landelijke effort moeten doen. Waar zouden we eigenlijk moeten komen, zeg maar in deze 5 jaar? Waar zit je ons? Ik ga geen plek kunnen noemen, maar het moet significant we moeten minstens in de middenmoot zijn en niet in de minst aantrekkelijke landen. Okay. Op basis van die doing business lijst om zaken mee te doen. Dus er zou daar specifiek in worden geïnvesteerd? Ja, moeten we. Gisteren waren we met de UNDP bezig en de president en ik waren dus bezig te exploiteren hoe gaat het traject en het programma met de UNDP eruit zien. En dit is een van de zaken die ik op tafel heb gebracht, van laten we ook kijken hoe we jullie expertise kunnen gebruiken om ons te helpen. Because I really face it als verantwoordelijke minister om foreign direct investment aan te trekken als een paar ambassadeurs van een paar hele, wat zijn grote landen, wat zijn kleine landen, zeg ik altijd, maar toch wel potentiële landen om zaken mee te doen. Dus zeggen, minister, I want to bring a mission to Suriname. Maar dit is wel een grote uitdaging. En we gaan ernaar moeten kijken. Ja, toch direct meteen Guyana pakken, want u heeft een paar keer genoemd. U heeft ook verklaard waarom we zo meteen of zo direct met Guyana als eerste land in het buurland contact hebben gezocht. Overigens is het verzoek gekomen vanuit Suriname of heeft Guyana gevraagd van wij willen met jullie praten. En waarom ik deze vraag stel, want mensen vragen zich af van ja, Guyana, we hebben nogal een moeizame relatie met ze soms. En natuurlijk op de achtergrond spelend die grenskwestie, Tigri. Ja. Dus hoe verklaart u dat we dan toch met hen... Ik heb het verklaard. Kijk, je kan geen... simplistisch toch? Je kan niet wakker worden en ruzie hebben met je buurt. Waarna je niet eens even kan kijken en goedemorgen kan zeggen. Ik bedoel, hoe begint je dag?
Als je dan begint met een scheldpartij van buurman en buurvrouw. Nee, we doen er alles aan om de relatie, zeg maar, functioneel, zakelijk, vriendschappelijk, waar dat nodig is, dat kan. Maar vooral op basis van een zekere agenda, waar ook de grenskwestie in zit. Want hoe wordt die concreet getackeld om, dus terwijl we business met elkaar doen, dat toch nog dat ding op een of andere manier wordt opgelost? Ja, daar kom ik zo op. Met betrekking tot de vraag hoe dat is gegaan en waarom Guyana, wil ik toch wel benadrukken. Het is een hele bewuste keuze ook geweest. De president is uitgenodigd voor de inauguratie van de president in Guyana. Ik ben als minister van Buitenlandse Zaken afgevaardigd namens de president daar te zijn. En natuurlijk is het zo dat er een moment komt dat je op courtesy gaat, wat ook is gebeurd. En we hebben, zoals ik aangeef, het moment gehad van handshake en nice pictures. Ook een moment dat we met elkaar hebben gesproken. En uit dat gesprek is gerold dat het goed zou zijn om binnen korte tijd ook een vervolg hierop te hebben. En de presidenten een moment hebben met elkaar te praten. Dat sloot dus aan bij het beleid dat wordt uitgezet om goed nabuurschap. Goed nabuurschap, grens- en buurlanden, Frans-Guyana, Brazilië, heb ik nog niets gezegd. Maar als we praten over onze groene agenda, is Brazilië als een van de Amazone-landen one of the bigger partners to have a stake in. Dus toen is het werkbezoek gepland gekomen. En ik ga u zeggen, wij hebben het agendapunt van de grenskwestie op agenda gebracht. Want je wist het natuurlijk uit. Om aan te geven hoe het ook van ons van belang is. Het is niet van doorslaggevend belang. Want je gaat natuurlijk op basis van je agenda een listing maken van de zaken die je van belang vindt. Maar we hebben het op agenda gebracht. En daaruit is gerold dat nog dit jaar de grenscommissies weer bij elkaar komen. De nodige informatie uitwisselen en de volgende stap zetten om die zaak op te lossen. Terwijl dat gebeurt aan de ene kant, gaan we wel kijken naar de andere zaken. De samenwerking en de mogelijkheden voor ons op het gebied van agrarische productie, toerisme, het uitwisselen van de zaken met betrekking tot de brug om te komen tot de bouw van de brug, die ook weer een aantal voordelen met zich mee. Dus ik begrijp de kritiek en ik wil het ook opgelost zien. En daarna heb ik toch een keer over gesproken. En sommige momenten regeringen en ministers verweten dat ze de zaak niet durven te bespreken of voor zich uitschuiven. Mm-hmm. Wij hebben het al bij de eerste vergadering met Guyana, en laat me net zeggen, ik persoonlijk op agenda gezet. Om de stappen te zetten om te komen tot. Dus we werken er naartoe. Maar terwijl we dat doen, moeten mensen niet, want dat zie je ook wel. Ja, maar we moeten niet met ze praten, want Tigri moet eerst worden opgelost. En als Tigri, zolang Tigri nog los op, dan moet je over niets anders praten. De Palu heeft letterlijk gevraagd, is Tigri niet al verkocht? Misschien heeft de Palu dat verkocht. Nou, maar hoe reageert u? Misschien heeft Palu dat verkocht. Ik weet niet dat Tigri verkocht is. Ik weet dat we een verantwoordelijkheid hebben. En de verantwoordelijkheid begint waarmee wij zijn begonnen. Mm-hmm. Om het te bespreken. Ja. Om dat op agenda te zetten. En te komen tot een traject. En dat is wat nu is gebeurd. En ik denk dat dat een goede stap is. Maar waar de Palu voor pleit, tenminste, zoals ik heb gelezen in hun verklaring, adviserend naar de regering toe van, wees een beetje voorzichtiger of omzichtiger in die relatie met Guyana. Want, je weet, die Guyanezen die kunnen sluw zijn. Ze doen alsof ze leuk, mooi, maar aan de achtergrond dan tackelen ze je wel. Dus gaat Suriname er omzichtig mee om? En u noemde net dat van die brug. Is het al duidelijk of zijn u er al over uit wie uiteindelijk de jurisdictie gaat hebben over die brug? Ja, dus wie sluw kan zijn, dat laat ik in het midden. Iedereen kan wel eens een keer sluw zijn, toch? Dus wij kunnen ook sluw zijn als dat nodig zou zijn, maar het is niet nodig. Maar op basis van het traject dat we hebben uitgezet, diplomatiek, juridisch, als kan en waar nodig is, de zaak zullen oplossen. En wenselijk
zeer wenselijk is het inderdaad in deze periode, ten voordele van Suriname. En daar hou ik voor. Dat van de brug. U denkt toch niet dat wij met de verantwoordelijkheid die ons is toegemeten, niet verantwoordelijk zullen omgaan om afspraken met betrekking tot de brug goed in kaart te brengen en te houden. De president heeft duidelijk gezegd, oké, er zijn wat voorbereidingen geweest van de brug, maar ik ben daar niet op de hoogte van. Het parlement was daar in de vorige periode niet op de hoogte van. Alles werd achter gesloten deuren en ramen. Bijna leek het gebeurd. De meeste informatie... Dus niks is concreet? De meeste informatie komt van de zijde van Guyana. Dus wij zullen hier onze kranten open en we lezen wat de minister van Openbare Werken van Guyana heeft gezegd. We zullen open en we lezen wat de minister van Buitenlandse Zaken Guyana heeft gezegd. Die game gaat niet door. Wij zeggen, wij nemen de lead. Wij bespreken de kwestie van de brug met u op basis van een wederzijds belang. En wat dat betreft denk ik dat, als het zou zijn, Palu of wie dan ook, alleen ondersteunend kan zijn. Mag je enkele twijfel hoeven te hebben. Oké. En dan concreet, tenslotte om dit stukje van Guyana even af te sluiten. Wat is de next step in het grenskwestiedossier, wat er wordt gevolgd? Kijk, als vanaf, ik dacht juli, mid 22, de commissies niet bij elkaar zijn gekomen en voor het laatst onze commissie de benodigde documenten heeft uitgewisseld en heeft overlegd aan de andere zijde. En vanaf toen er geen verdere directe acties ondernomen, dan hoopte ik wel dat de partij als Palu toe opstonden van oké, maar wanneer komen de commissies bij elkaar? We hebben het niet gezien. Wat nu is besloten, en ik neem aan dat dat als wordt uitgevoerd, als presidenten, als hoogstverantwoordelijke dat doen, dan zal het er wel moeten komen. Ik heb als minister van Buitenlandse Zaken de opdracht, evenzo mijn collega in Guyana, om daar uitvoering aan te geven. En ik ben daaraan mee begonnen om ervoor te zorgen dat de commissies nog dit jaar waarschijnlijk in deze maand, mogelijk begin komende maand, bij elkaar komen, de voorzitters en dan de commissie, om dus op te pakken waar die have left in 2022. Dat is de eerste belangrijke stap. En zij gaan natuurlijk verder bepalen hoe zij verder gaan rapporteren aan ons, wij rapporteren aan de president en we kijken hoe we dat traject verder uitzetten. Ja, overigens toch nog een klein dingetje in het kader van Guyana. U bent er deze week over uitgekomen op vragen van journalisten. Die kwestie met betrekking tot de echtgenoot van de president, die dus op bezoek was daar op uitnodiging, begrijpen we. Maar we horen u zeggen het was privé. Had dat niet gemeld moeten worden tenminste? Ook al is het privé, want het gaat toch om de man van de president. Het enige zeg maar, zou je het moeten zeggen, noem het verwijt voor het gemak, dat je in deze case zou kunnen maken, is het feit dat de Guyanese publicatie hieromtrent ongelukkig is geweest. Of... Heel ongelukkig is geweest. Heel ongelukkig. En onjuist. Dat is het verwijt. Oké, onjuist. Waarom? Nou, in het bericht vanuit de Guyanese media ook werd zo geciteerd dat meneer Geerlings daar was om de diplomatieke banden en de samenwerking op agrarisch gebied te bespreken en verder uit te diepen. Ja, want hij komt met de foto op met de minister en dat is toch wel hoog niveau. Dus als u straks met mij op de foto staat, is hoog niveau en bent u hier om de bilaterale zaken te bespreken? Nee, dus het is een persoonlijke foto. Ja. Meneer Geerlings is heel begaan met agrarisch onderwijs. En in een goed gesprek is dat ook besproken en aan de orde is gekomen. Weet je, de behoorlijke progressie dat Guyana, en inderdaad, ik heb het ook gezien, heeft gemaakt daarbij. Ik denk dat soms
het goed is om een oriëntatie te volgen. Hoe gebeurt het daar en hoe kan dat bijdragen aan en dat deel van mij? De uitnodiging is vanuit de president gekomen en meneer Geerlings is als meneer Geerlings gegaan. En niet als minister van LVV, niet als adviseur van de minister van LVV, niet als adviseur van de president, als meneer Geerlings, de echtgenoot van de president. Wat mensen ervan hebben gemaakt, is wat wij zien, wat zij ervan zouden willen maken. Mogelijk om een beetje stemming te maken. Maar er is niets aan de hand. Er zijn altijd programma's, er zijn altijd bezoeken van spouses van presidenten die niet direct passen in het kader van een officiële en een beleidsmatige koers van de zaak, maar het staat gewoon op zichzelf en het staat op zichzelf. Juist. Maar u noemt zelf de publicatie, onhandige publicatie van de Guyanese, maar is dat misschien niet die... Ja, het woord sluwheid die ze gebruiken, ze doen het ook nog met de kaart van ze prominent op de achtergrond. Ja, dus dat is inderdaad een discussie op zich. Maar ik zou dat verlaten wanneer ik dus via de ambassade Guyana daar aandacht voor heb gevraagd. En sterker nog heb gevraagd om dat te corrigeren. En dat vanuit Guyana ook is gecorrigeerd. Dat bericht is gecorrigeerd. Dus, Surinamers, waar praten we nog over? Ja. Het laatste bericht is wat geld. En toch hoor ik nog mensen, ook over, dat valt me klamp. Je kent het succes in New York. Er is iedereen die over New York als een succesverhaal heeft gesproken. Suriname daar gepresenteerd, goed verhaal neergezet. De president sterk, de minister en zijn team sterk, behoorlijk goede delen. En hoor ik gisteren iemand, een gewezen ambassadeur op een radiostation, praten over hoe een foto van de president is gevallen tijdens een bezoek daar met diaspora en een kartonnen beeld. Ik denk bij mezelf, maar oh my god, kunnen we als Surinamers niet proberen om juist de positieve dingen te boosteren, ook om jouw beleidsmakers, jouw leiders en de overige mensen die daar een behoorlijke inzet hebben gehad, want er zijn ook ambtenaren die erachter staan, om ze verder te stuwen om het positieve te gaan doen, in plaats van te zoeken, echt te zoeken naar kleine dingen om iets af te kraken of af te breken, omdat het niet toevallig jouw partij is. Ja. Ik vind dat we dat pad moeten verlaten en daarom zeg ik kous af met dat van het bezoek van meneer Geerlings aan Guyana. De zaak is gecorrigeerd en daarmee hebben we het gehad en we gaan naar het volgende. Zo simpel is het. Laten we toch eventjes, u noemde het net al, het bezoek van de president aan de AVVN 80. U ook natuurlijk erbij om het een en ander voor te bereiden, maar ook zelf te acteren daar. Succesvol, zoals u zegt zelf. Een coalitie van landen die heeft, zeg maar, ons klimaatfinanciering, zo die nu kunnen brengen. Hoe is dat gegaan precies? Is dat echt ook gekomen zo na die speech van de president? Nee. Dat was dus een traject vooraf geweest, waar de mensen al in Suriname bij het ministerie van Buitenlandse Zaken zijn geweest, hebben gesproken, bij de president geweest, gesproken. En er is wat voorbereiding aan vooraf gegaan. Wat de hoogte van het bedrag zou zijn. Sorry, dat was niet hard en duidelijk. Maar op een bepaald punt hebben wij dus wel het traject ingezet om op basis van de afspraken te komen tot onze commitment. Ook gekeken naar het beleid, gesproken ook met het ministerie van Oil and Gas. Goede voorbereidingen vooraf gegaan. Het succes heeft echt te maken met een goede voorbereiding. En toen kwam het moment inderdaad van de daadwerkelijke toezegging op het event waar de president de presentatie heeft gehouden. Ja, die Climate Week. En het moment daarna, de commitment die ik dus voor het groter publiek, en dat was echt het groter publiek, daar ruim 60.000 man op het plein. Ja, voor een groot stadion of ja, zo. Ja, goed. Ik moet er echt om lachen, want dat was echt even bijzonder om zo te zien. En een paar miljoenen viewers. Om dan die commitment te doen namens Suriname, namens de staat en de regering. Dat wij we zullen dat protecten, we zullen onze natuur beschermen. We komen met een natuurbeschermingswet. En dat heeft de eerste
het eerste resultaat opgeleverd, 20 miljoen om straks te besteden ten behoeve van het doel. Ecotourisme meegenomen, de ontwikkeling van de dorpen, de tribale gemeenschappen in dat gebied meegenomen. Zijn er al plannen klaar? Ja, in Mind zeker. Het zal verder worden uitgeschreven. Natuurlijk ook met de organisaties die daarin zeker betrokkenheid hebben. Maar het is zo ingezet. En we hebben ook meer ingezet tijdens de UN-vergadering. Met name met Marokko heb ik een joint communiqué getekend als vervolg van onze inzet om te komen tot de roadmap met een aantal zaken die ook heel concreet zijn ingezet. Ongeveer ook 2 of 3 miljoen wat we aan projecten gaan doen. En beurzen, aantal hele concrete zaken met betrekking tot ook kunst, mest en samenwerking op agrarisch gebied. En dan heb je Saoedi-Arabië die interesse heeft om te komen. Het gesprek met de premier van Nederland kent u met als gevolg dat de minister-president heeft aangekondigd dat hij komt. De president ook natuurlijk de uitnodiging formeel heeft gedaan naar diplomatiek vooroverleg welke ik heb gehad met mijn counterpart en overige de ambassadeur en zo. De uitnodiging van de koning die ook bevestigt dat hij komt. Dus er is veel voorwerk gedaan en wat u hebt gezien op tv en wat u hebt gezien mogelijk op de social media pagina's van president het ministerie van Buitenlandse Zaken. Misschien mijn pagina's zijn dus de uitkomsten van die weken lange inzet. En we gaan nu in het traject van follow-up. Want je kunt uitzetten, je kunt een aantal afspraken maken. Maar de follow-up is belangrijk en dat is wat wij dan de komende weken gaan doen. Dan komen we terug naar onze regio, want er is toch wel wat onrust opborrelend in onze regio. Net naast tussen Guyana en Venezuela onderling, maar ook van de VS richting Venezuela. Allerlei oorlogsschepen die voor de kust worden gepositioneerd. En we horen steeds meer leiders uit de regio standpunten innemen, zoals bijvoorbeeld Guyana, die gisteren nog heeft opgeroepen van hey jongens, er gebeurt hier wat, we moeten iets doen. Maar dan horen we dan aan de andere kant weer de president van Trinidad, die eigenlijk een beetje staat achter het beleid, het harde beleid van de VS richting Venezuela. Hoe kijkt Suriname daar aan en heeft Suriname ook een mening of een standpunt daarin? Ja, dus als ik zou zeggen, als je goed heeft geluisterd, maar dat klinkt een beetje onbeleefd als ik zeg als je goed heeft geluisterd. Nee, maar daar komt het inderdaad op neer. Als ik terug ga, dan laten we dat zo anders formuleren. Weet, soms is het goed om de dingen te stressen? Ja, heb ik dus aangegeven dat wij ons, naast dat wij zeggen, wij positioneren ons als Groenland, most forested country, we positioneren ons als land in een economische transitie met oil en gas en de diversificatie met agrarische productie, toerisme en de andere sectoren positioneren we ook ons als soeverein, respectabel land. Sommige mensen zeggen, en het is ook geschreven in de speech toen van de president en in de voorbereiding had ik er een hele discussie over, want ik was daar niet helemaal eens mee. Dus ik noem mezelf niet klein, maar we begrijpen wel wat we willen zeggen. Maar met de boodschap dat we wel een stem hebben. Met de boodschap dat we wel staan voor vrede. Dat zei ik zo net. Voor vrede, we staan voor dialoog. En we staan voor vreedzame oplossingen van conflicten. En in de lijn van wat u maakt naar de regio, hebben we gestaan en blijven we dat doen. To keep this region as a zone of peace. Eigenlijk is er overal in de wereld wel eens oorlog geweest. En op dit moment zijn er 2 belangrijke gebieden. You wouldn't think of Afrika. Kijk, Palestina en Gaza, dat is een regio wat doorgaans wel onrustig is. Ja? Jammer genoeg, daar moet de wereld inderdaad naar kijken. Europa zien we nu ook. Maar hier is wel een regio vrij vreedzaam.
And we have to keep it that way. En daar staan wij als land voor. Ja, want dat is ook een beetje de teneur van de CARICOM-voorzitter, mevrouw Motley. Ja. En ook, hoe noem je dat, de approach naar de dreigende conflicten toe. Maar loopt dan de president van Trinidad niet een beetje buiten de pas? Of hebben ze ook recht op een eigen mening? Ze hebben recht op een eigen mening. Ze hebben binnen de CARICOM die discussie gehad. Suriname heeft de CARICOM select een statement in die context ondersteund. Die aangeeft dat we vanuit de CARICOM, vanuit select, dat zijn de landen Latijns-Amerika, Midden-Amerika. Wij staan achter de Zone of Peace. Wij staan achter vreedzame oplossingen. Wij zijn absoluut geen voorstander van de toenemende spanning. We hebben dat ondersteund. Trinidad daarentegen zegt, nee, ik heb een vraagstuk. Mijn interne veiligheid is onder een behoorlijke druk. Mijn collega van Trinidad zegt van, luister nou, in jouw land, hoeveel mensen worden er vermoord? In mijn land worden er 30, 34, 35 mensen per dag vermoord. Dat is hun realiteit, toch? Guyana zegt ook, ik heb er problemen mee. En ja, je kan er op verschillende manieren naar kijken. Laat me het als minister van Buitenlandse Zaken in dit maar ze wijken dus ook niet af van wat regionaal bepaald is. Van hey, we willen zo veel als mogelijk een peace zone zijn. Misschien vinden zij dat wij afwijken, maar ze hebben een andere mening daarover. En dat samen met enkele andere landen in de regio. En ze hebben dat zo gepresenteerd. Belangrijk is, wij gaan een moment moeten vinden dat we het eens over zijn. Dat we sommige zaken op een andere manier moeten doen dan toezien hoe in de internationale wateren, de schepen van de VS zijn niet in niemands waters tot nu toe. Verwacht dat niet, hoop dat niet, reken er niet op. Maar dat er mensen vanuit boten worden kapotgeschoten zonder een vorm van proces. En ik denk dat er wel common principles moeten zijn. Waar je ook staat als persoon, als land. Voor respect voor waardering van mensenrechten. Respect en waardering van het internationaal recht. Respect en waardering van soevereiniteit. Non-interference zijn zaken die wij als land ook vanuit het buitenlands beleid hoog aanschrijven. Niet gewoon hoog aanschrijven. En wanneer je als leiders van de landen met elkaar zit, dan zou je wel tot die common principles moeten komen. En vanuit die common principles dan maak je je eigen standpunt en je mening kenbaar. Maar ik heb het gevoel, laat me dat zo voorzichtig zeggen, dat wij als regio, als Suriname wel, maar wij als regio, een aantal landen in de regio wel, maar nog niet alle landen zover zijn. Goed, wij hebben toch ook wel onze eigen issues met de VS. Nou, misschien niet specifiek, maar want ze hebben een beleid richting de CARICOM, met name wat gaat om de Cubaanse medici. We begrijpen dat we ook aardig wat Cubaans personeel hebben in onze onderwijssector. Ja. Maar dat staat een beetje onder druk, omdat de VS zegt van ja, weet ik veel, mensenhandel en allerlei toestanden. Ja. Merkt Suriname daar al wat van? Of heeft u daar het met de VS over gehad van hey, kijk, luister, wij hebben een bepaald beleid waarbij we deze mensen nodig hebben en we proberen ons aan de regels te houden. Maar, dus ik weet niet wat u bedoelt met mensenhandel. Trouwens, Suriname is kort geleden in de hoogste categorie, Tier 1, zijn we gebleven wat betreft de stappen die we zetten om dat tegen te gaan. Dus hoe staat Suriname daar tegenover? Dat we geen last krijgen van dat beleid van de VS richting de Cubanen. Ik denk dat we last van krijgen toch? Dus kijk. Nee, dat voorziet u niet? Nee, ik voorzie dat niet. Als iedereen vanuit de principes die ik ook zo net aangaf, haar buitenlands beleid voert op basis voor respect voor elkaar standpunt, op basis van respect voor de soevereiniteit van een land. Hè, dat vooral. Soevereiniteit behoort als land jouw hoogste goed te zijn wanneer je naar buiten gaat. Het staat in artikel 1 van onze grondwet. Dus zelfbeschikking, zo voor jezelf. Eigenlijk kan niemand voor je bepalen dat je vandaag een rood of een
zwart hem moet aandoen, toch? Oké. Iemand kan je wel adviseren. En wat je met het advies doet, dat is twee. En als je een neef hebt, die een stuk ouder of groter of wijzer is, luister je wel graag naar hem, ja toch? Maar uiteindelijk bepaal jij. Oké. Ik denk dat in het buitenlands beleid het ook niet anders zal zijn voor geen enkel land. Dus concreet voorziet u straks geen problemen als Suriname Ja, weer maar we dat ook vanwege al hebben het besproken. feit dat wij ze nodig hebben? Als blijkt dat er een of andere vorm van mensenrechten schending is, verwacht u dat de president, de regering, daar enige vorm van samenwerking voor zou zien en dat zou uitvoeren? Nee toch? Dat hoeft geen enkele broer of neef ons te zeggen. We weten het voor onszelf. En als de broer of neef ons dat zegt, zeg ik, oké, we hebben geluisterd en dat heb ik ook aan de ambassadeur gezegd. Ja, oké, we gaan niet naar mee werken. Maar als er geen enkele vorm van mensenhandel of mensenrechten schending blijft, we hebben bevriende landen met wie we werken, met wie we banden hebben, en die relaties gaan we behouden. En waar het ons voordeel is, dan gaan we kiezen voor ons voordeel. Maar waar blijkt dat je gelijk zou hebben, dan gaan we daarna moeten kijken. Zo simpel is dat. Dus eigenlijk de man dat je koros no prit begin of inaf na een begin toe. Vooralsnog is er niets aan de hand. We begrijpen de geopolitieke dingen. Ook tussen VS en China. VS en andere regio's, China en andere regio's. Deze kleine vis, die zwemt er tussendoor en gaat af op wat voor ons als land het belang is. Zo moet je het symbolisch zien. Denk je dat wij gaan vechten tussen haaien? Goed. Nee toch, wij gaan moeten kiezen voor wat voor ons op een bepaald moment van belang is. Heeft China een belang waar wij een belang in zien, zullen we daarna moeten kijken. Heeft Amerika een belang waar een belang is, zullen we daarna moeten kijken. Is dat voor India zo, voor Nederland? Wij moeten kijken voor ons belang. We moeten onze soevereiniteit behouden. We moeten kijken naar een stuk voordeel voor onze samenleving, maar ook voordeel voor de anderen, waar ik zeg wederzijds voordeel van groot belang. En voor de rest is dat ons belangrijkste uitgangspunt binnen het buitenlands beleid. Dan, wat voor ons van belang is, of belangrijk is onze diaspora. Ja. Diaspora-beleid, kort geleden aan de orde gesteld door de president ook in New York, maar ook in de jaarreden de hervorming van de PSA-wet of regeling. Hoe moet dat er precies concreet gaan uitzien? U heeft ook aangekondigd dat wat betreft die PSA-status, dat voor een bepaalde periode tegen de halve prijs mag vanwege onze onafhankelijkheid. Ja. Maar concreet even uitleggen hoe dat eruit gaat zien. Ja, laten we beginnen met het laatste. Maar dat hopelijk een goede catch is voor de mensen om nog steviger te luisteren. We kennen de punten die men reist ten aanzien van PSA, de aanvraag en ook het verkrijgen daarvan. En twee zaken heb ik al direct na aantreden proberen te adresseren en ook intussen geadresseerd. Eén is de vereenvoudiging van de aanvragen. Daar heeft de president toen bij haar eerste bezoek op het ministerie van Buitenlandse Zaken overigens aandacht voor gevraagd. Ik heb het inderdaad direct opgepakt, omdat ik veel van die klachten ook inmiddels kreeg. Dus met die backing konden we dat snel doen. Dus nu is het veel eenvoudiger om een PSA aan te vragen en te verkrijgen. Maar in elk geval voor de komende 3 maanden, meer in het kader van 50 jaar stationaire onafhankelijkheid, is het ook wat goedkoper. Maar dat was een andere klacht. Dat kost 180. Als ik voor 3, maar dat is periodiek, toch? Dat is wel periodiek. 6 dus, maanden of zo? 3 maanden. Dus, 3 maanden, nog korter. Dus tot 31 december kun je dat doen. Als ik voor 4 mensen moet betalen, 180 gemiddeld, kom je al dicht bij de €800. Dat is veel, dus we hebben gezegd, goed, we give back. We doen het voor de helft van de prijs. Alleen om te triggeren om nu de mensen nog enthousiaster te maken om dat te betrekken.
En dan schuiven we langzaam maar zeker door naar de meer structurelere, fundamentelere verbeteringen van PSA. Wat zal inhouden de instelling van een instituut, een diaspora-instituut, welke we nu hebben, maar een bij wet ingesteld instituut, die verder vorm en inhoud gaat geven aan PSA, het beleid, alles wat daarmee te maken is. Er wordt ook gesproken over een database, er wordt ook gesproken over in feite hele gerichte gebieden van samenwerking, van betrokkenheid en van inzet van daaruit. Zitten daartussen ook specifieke incentives om die mensen aan te trekken? Om Yes, yes, dus ik wil dat ook van ze horen. Je moet weten en dat zei ik. Maar niemand wil zich gespreid met je laten. Sommige mensen, om te komen, toch? They tend to get the negative out of things they hear. Wanneer ik daar sta, als minister van Buitenlandse Zaken toen, pas aangetreden, dat het mijn eerste toespraak was. En ik zei, ik wil mij sterk maken van een homecoming programma. Waarom? In mijn rol en functie als lid van het parlement ben ik heel vaak, heel onaangenaam geconfronteerd gemaakt met een aantal mensen die gewoon het land uit zijn gevlucht. Gewoon. Daar komt het op neer. Terwijl het hele potentiële, hele talentvolle mensen zijn die gewoon weggaan. Naar Amerika, naar Nederland, naar Sint Maarten. Ergens vorige week een arts van mij gezien die naar Turk en Caicos is gegaan. Een land, denk ik, op schaal veel kleiner dan Suriname, maar kennelijk met meer mogelijkheden. I want them back. En daar zal je wat voor moeten doen. Je gaat met een programma moeten komen, je gaat met incentives moeten komen. En de incentives die strekken zich uit. Waar moeten we aan denken? Van een alvast wat ik hoor, ik zeg nog niet waarop ik op aanstuur, maar wat ik hoor in elk geval van het document, de PSA, ik denk dat dat goed is, tot aan inderdaad bankieren, dus een soepele voorwaarde om te bankieren. Tot aan zelf, wat ik van sommigen hoor, een perceel, een woning, maar ik begrijp dat dat niet kan. En dat is de kritiek wat ik vanaf dat moment hoor. Van, ja, wat kan niet, we kunnen dat niet bieden? Nee, maar dat gaf ik aan toch. Bij het launchen van het idee was de belangrijkste kritiek van sommige mensen die het niet begrepen of gewoon kwaadaardig willen denken. Van ja, maar wij zelf hebben niets voor onszelf. We hebben geen huis, we hebben geen... Dat boven op beloesma om hier terug naartoe te komen om onze huis en dat soort dingen af te pakken. Dat is niet wat ik heb gezegd. Maar onze broeders daar en zussen zijn ook Surinamers. Dus hebben we ook een bijdrage te leveren. Sommige van ze willen echt terug en we moeten wat. Misschien is het uw eigen neef of nicht. We moeten wat doen om ze terug te krijgen en we gaan met een programma komen. We gaan met incentives komen. Hoe dat er verder uit gaat zien, wat we kunnen missen als land, dat zal worden vastgesteld. Wat ze nodig hebben, dat moeten we natuurlijk ook vernemen. Je hebt ook gedacht om met het bedrijfsleven hierover te praten? Zeker. Kijk, op die dit hebben moment, misschien meer armslag. Ja, op dit moment is dus de directeur van het Diaspora Instituut Suriname bezig om ook met mensen in diaspora en een consultant te kijken naar de formulering van het diaspora-beleid. Want er is wel een instituut, er zijn wel wat activiteiten geweest, maar er is niet echt beleid geformuleerd. En dat zal een handvat bieden om daar verder mee te gaan. Ik moet zeggen, vanuit de inspanning die ik heb gepleegd de afgelopen tijd, met het bezoek in Guyana, met de VN-vergaderingen, maar normaal werk on a daily basis. Nu ben ik bezig met de voorbereiding van COP en onze ontvangsten in het kader van 25 november en het staatsbezoek van de koning. Het is een behoorlijke agenda. Ik zeg niet dat diaspora niet belangrijk is. Het is, daarom heb ik al wat mensen, waaronder wat ik zei, de directeur en anderen aan het werk gezet. Maar ik ben nog niet daar om daar in depth mee bezig te zijn. Waarschijnlijk wordt het echt volgend jaar. Ik heb ook nog CITA, Investment Agency. Dus we werken. En ik hoop dat we in het eerste kwartaal van het volgend jaar dat beleid hebben. Ik hoop dat we in de eerste helft van het volgend jaar ook de nieuwe investeringswet ready hebben. En de wet CITA, zodat
wij in elk geval vanuit het ministerie waar ik dus nu de verantwoordelijkheid voor heb, op basis van echt goed beleid, wetgeving, beter is, ik geloof erin. Als je een boomstructuur, als je een goede structuur hebt, als je goede mensen hebt gezet om daar ook invulling aan te geven, sturing aan te geven, dan zet je, en je hebt de richting, je hebt een duidelijk uitgezet pad naar jouw objectives, jouw doelen, dan geloof ik dat je de stappen gaat zetten. Wat ik tot nu toe heb gezien, heb overgenomen, zijn zaken, personen, documenten, die allemaal een beetje los van elkaar zitten. En daar is wat aanpak voor nodig. Dus daar ben ik nu mee bezig. Dus ik denk dat we, als u mij weer spreekt in februari of januari en ik weer wat lekkere koffie mag komen drinken, dat ik daar toch wel wat meer goed en duidelijk nieuws over heb. Even kort nog, concreet, de relatie, de bezwaarde relatie tussen Suriname en Nederland. We horen de koning komt, de premier komt. Waar gaat die relatie verder op gebaseerd zijn? Business. Politics, business. Onze culturele uitwisseling op basis van de historische band. Ik sprak gisteren met de ambassadeur, vernam dat er ook ruim 40.000 Nederlanders hier wonen. Veel Founder woont in Nederland. Surinamers wonen in Nederland. Dus wij gaan gewoon een zakelijke, goede relatie voortzetten. En op basis van wederzijds voordeel, vooral Surinaams voordeel, kijken wat we op tafel zetten om voor ons land en onze mensen eruit te halen. Dank u wel, minister. Alsjeblieft. Een jong minister, een complex ministerie en een wereld die steeds turbulenter wordt. Maken we elke dag mee in het nieuws. Hoe Melvin Bouva zich staande houdt, zal bepalend zijn voor hoe Suriname zich profileert in de regio en verder daarbuiten. We danken Melvin Bouva, de minister van Buitenlandse Zaken, voor dit openhartig gesprek. En u blijft ons volgen. Supreme, exclusief. Tot de volgende. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.